Op de agenda vandaag staat eerst wat informatie over het klassement zelf. We stellen het team voor en geven wat cijfers en statistieken. Dan gaan we het hebben over het netwerk, dan vooral gefocust op de organisaties. Dan gaan we jullie tonen hoe je leermiddelen kan toevoegen en waar je moet op letten. En dan vooral ook hoe je die leermiddelen kan gaan promoten door er naar te linken. Dus één bijdrage, zoekresultaten enzovoorts. En op het einde hebben we het ook nog heel kort even over de advertentiemogelijkheden. En tussendoor kan je vragen stellen in de chat en achteraf voorzien we ook nog tijd om die te beantwoorden. Over klassement zelf. Ons team bestaat uit zo'n 25-tal medewerkers. Een groot deel daarvan is halftijds en de overgrote meerderheid is eigenlijk ook leerkracht. We zijn bottom-up gegroeid vanuit het onderwijs en we houden nog altijd met het onderwijsveld rekening. Dat is eigenlijk ons voornaamste doelpubliek, zal je straks ook merken in de cijfers. Simon is onze coördinator. We hebben een team PR onder mijn leiding, een team webontwikkeling onder leiding van Bram, die ook in de chat aanwezig is. Team moderatie onder leiding van Bart. Wat het modereren inhoudt, leggen we straks uit. Maar dat zijn dus leerkrachten die de inhoud nakijken. En we hebben leerkrachten per vak onderwijsniveau. En dan is er nog een klein team ICT-coördinatie, specifiek voor ICT-coördinatoren in Vlaanderen. Nog een kleiner team voor buitengewoon onderwijs, het project Why Not. En Tolnet, een miniem team, maar ze doet heel veel. Dat is Katrien, zij staat ons momenteel ook technisch bij voor de webinars. Organiseert ook webinars, maar begeleidt vooral scholen op vlak van ICT-tools en ICT-trajecten. Over het klassement zelf. We noemen onszelf een leermiddelennetwerk. Dat zijn ook de twee voornaamste componenten. Dus de leermiddelen zijn er 62.400 op dit moment. Dat is voornamelijk downloadbaar lesmateriaal. Dus dat is materiaal dat ook voornamelijk door leerkrachten wordt gedeeld. Lesmateriaal dat zij maken, in de klas hebben gebruikt, goed hebben bevonden en met plezier met andere leerkrachten gratis en open delen. Komen ze een goede website tegen, dan kunnen ze die ook op klassement bekendmaken. Zij maken ook interactieve oefeningen en delen die met elkaar. Oefeningen staan trouwens openbaar online op oefen.be. Je kan ook multimedia delen, video, beeld enzovoorts. Organisaties delen voornamelijk ook downloadbaar lesmateriaal. Dat gaat dan over pdf's. Dat kunnen ook handleidingen zijn. Als leerkrachten gaan voornamelijk ook werkbundels gaan delen en echt zaken om in de klas te gaan gebruiken. Je kan ook je eigen website delen. Dat gaan we straks ook sterk aanbevelen. Fysiek lesmateriaal, uitleenkoffers en dergelijke kunnen ook gedeeld worden. Natuurlijk kan je ook je nascholingen of andere activiteiten op klassement aankondigen. En heb je nog een andere aankondiging, bijvoorbeeld een vacature of een wedstrijd, ook dat kan je delen op klassement. Dat wordt dan gedeeld met een netwerk van 270.000 leerkrachten, leden, waarvan 112.000 leerkrachten in Vlaanderen. Dat zijn 70%. Leerkrachten, dus 70% van alle leerkrachten in Vlaanderen is eigenlijk lid van klassement. Wat toch een vrij groot aantal is. En wij kunnen zeggen dat ze ook actief lid zijn. Want na een maand of 6 maanden inactiviteit gaan we wel eens een vriendelijk mailtje sturen om je te herinneren. Als je een jaar lang niet reageert, niet aanmeldt, dan wordt je lidmaatschap op deactief gezet, inactief gezet. En dan zit je dus niet meer in deze cijfers. Daarnaast ook studenten-lerarenopleiding, leden van organisaties, veel andere leden, dan bedoel ik ouders, mensen die met pensioen zijn, maar toch nog graag eens komen kijken. De groep ouders stijgt zeker door coronatijden enorm op klassement. Ouders die aan het zoeken zijn naar lesmateriaal voor hun kinderen, zij zijn ook wel. En uit Nederland hebben we ook bijna 50.000 leden, ook een groeiend aantal trouwens. En internationaal een klein aantal, omdat klassement ook in het Engels kan worden bekeken. Maar dat is eerder voor demo en ter inspiratie voor anderen. Het zijn dus unieke actieve leden. 10% daarvan deelt. Dat lijkt niet veel, maar als je 270.000 leden hebt, dan heb je dagelijks toch wel tientallen leermiddelen te verwerken. Dus Europees gezien zijn we een praktijkvoorbeeld, een sterk praktijkvoorbeeld. Delen de leerkrachten. Dat wordt dan gedeeld door 17.000, of komt terecht bij, zal ik zeggen, 17.000 kleuterleerkrachten, 45.000 uit lager onderwijs, 51.000 uit secundair onderwijs, 10.000 uit hoger onderwijs en dan nog bijna 15.000 uit gewoon onderwijs. Er zit wat overlap. Sommige leerkrachten hebben zowel een profiel in kleuter als in lager. Dat zijn toch wel heel mooie cijfers om leerkrachten te gaan bereiken. En dan is het aan jullie. Jullie werken voor een organisatie. Daarvoor organiseren we deze webinar.
Ook jij kan dus een profiel maken. Ik veronderstel dat de meesten van jullie al een profiel hebben op Klassement. Het maken van een profiel begint met het maken van een identiteit. Dus we vragen jouw voornaam, jouw familienaam en e-mailadres en dan werk je dat profiel verder af. En kan je tijdens het registreren de organisatie gaan toevoegen en gaan omschrijven. En daarna, als je profiel in orde staat en je organisatie is aangemaakt en door ons ook erkend, dan kan je leermiddelen delen vanuit jouw identiteit of vanuit jouw organisatie. Dat is iets wat je ook kan terugvinden op klassement.help/organisaties. Dus daar vind je alle informatie nog eens terug. Op de klassement.help-site zullen we later ook de opname van deze webinar online zetten. Dus deze URL zeker onthouden. Kan je daar later nog op terugvallen. Dus elke organisatie op Klassement heeft een organisatiepagina. Binnen die organisatiepagina kan je dan of meerdere leden hebben, klassementleden die de pagina beheren. Anderen kunnen gewoon lid zijn van de organisatie op Klassement en dan kan je van daaruit ook leermiddelen gaan delen in jouw eigen naam of in naam van de organisatie. Een klassementbeheerder van een organisatie wil zeggen dat als iemand op Klassement beweert dat hij of zij werkt voor jouw organisatie, dan zal jij als beheerder een mailtje krijgen om dat te bevestigen. Ik schakel even over naar de browser om het toch eens live te demonstreren. Dus dit is Klassement. Als je niet aangemeld bent, op het moment dat je aanmeldt, krijg je de pagina met wat leerinhouden te zien. Maar als je normaal gezien begin je met het registreren, dus je klikt op de knop registreer. Dan zullen wij vragen naar jouw e-mailadres, krijg je een mailtje ter bevestiging en kan je verder afwerken. Tijdens de registratieprocedure vul je dus je identiteitsgegevens in en zal je ook kunnen aanduiden dat je werkt voor een organisatie. Dus functie in een organisatie met een educatief aanbod. Dan ga je naar de volgende stap en daar kan je dan jouw organisatie gaan aanvullen onder de hoofdding organisatie. Dus hier, organisatie. In mijn geval staan er twee in mijn profiel. Mocht ik er nog een derde gaan koppelen, dan kan ik dat hier doen. En dan tik je bijvoorbeeld een naam in. Dan worden verschillende organisaties gesuggereerd. Of je tikt, als je jouw eigen organisatie daar niet in terugvindt, tik je je eigen organisatie daar zelf in en kan je verder aanvullen. Dus dat is een manier waarop, waarop je je profiel opbouwt, organisatie aan jouw profiel toevoegt. Uiteindelijk komt dat dan aanmelding, zal je jouw naam hier hebben staan en kan je daar ook jouw profiel bekijken en alle andere instellingen gaan aanpassen. Dus als je op jouw profiel dan klikt, dan kan je hier zien dat je in mijn geval werkt voor de organisatie Klassement en daarnaast ook nog ICT Praktijkdag. Gegevens die je achteraf ook altijd weer kan wijzigen via jouw profielpagina. Dus dat is het aanmaken van het profiel en de organisatie op Klassement. Wens je andere functies daarbij op te nemen, dat kan ook nog altijd. Dus je kan je aanmelden. Stel je deels in het onderwijs werkt, dan voeg je je onderwijsfunctie toe. Je kan ook student zijn in de lerarenopleiding bijvoorbeeld. En verder op de pagina zie je ook de leermiddelen die je toevoegd hebt en andere gegevens, maar daar komen we straks op terecht. Een populaire organisatiepagina maken. Hoe doe je dat? Hoe maak je jouw aanbod beter bekend via Klassement? We geven daarvoor 5 tips. Ik ga ze straks ook demonstreren. Ten eerste, bouw je organisatiepagina goed uit. Met een korte en duidelijke omschrijving, zodat als mensen op jouw organisatiepagina terechtkomen, zij ook weten wat jouw organisatie doet en wie de contactpersoon is. Vermijd dubbels. Schrijf de naam juist. Het is niet goed als jouw organisatie 2 keer met een licht verschillende naam in de organisatielijst zou staan, want dan weet iemand die zich nieuw registreert, een van jouw collega's, niet welke van de dubbels die juist moet gaan aanduiden. Dus tracht erop te letten, bespreek intern de juiste naamgeving af en denk dat door. Wij letten daar ook op, maar soms ontgaat ons dat wel eens. Voeg je website zelf ook als leermiddel toe. En dat lijkt me wel een belangrijke, als je effectief een educatief aanbod hebt, is dat jouw eerste bijdrage op Klassement, je eigen website gaan toevoegen. Zorg dan dat je opduikt tussen de zoeksuggesties. Dat kan je dan doen met de juiste trefwoorden. En wat meer werk, maar dat leggen we straks ook uit, maak een favoriete map. Stel een map samen met lesmateriaal dat jou interesseert. Eventueel met eigen lesmateriaal dat je op Klassement deelt. En maak die map ook breder bekend. Ik schakel hierbij over naar de demo.
Maar dan moet ik even naar deze browser. Ja. Dus we zijn terug op de startpagina van klassement. Ik ben aangemeld en ik heb bovenaan geklikt op de knop leermiddelen. Dus dit is wat je klassement ziet met alle leermiddelen. Dat zijn er in dit geval 60.000 die hier getoond worden. Je kan je verder gaan filteren. Dus als je echt bijvoorbeeld enkel voor lager onderwijs zou werken, dan kan je hier lager aanduiden en dan blijven er nog 34.000 over. Ook dat kan je dan weer verder gaan uitfilteren. Bijvoorbeeld enkel derde leerjaar aanduiden of binnen de vakkenlijst gaan verder filteren, dat je dan in binnenlager onderwijs bijvoorbeeld enkel het vak lichamelijke opvoeding aanduidt, dan blijft er nog 484 leermiddelen over. Op die manier kan je zelf al eens gaan kijken, wat is populair op klassement, wat delen leerkrachten. Wil je echt de populariteit gaan onderzoeken, dan kan je dit ook nog gaan sorteren, bijvoorbeeld op score. Leerkrachten kunnen scores geven aan leermiddelen en dan staan de hoogst gescoorde leermiddelen bovenaan. Dus je filtert en je sorteert. Je kan de weergave ook in een soort van tegel of tegelstructuur gaan zetten, zodat je enkel de afdeling ziet. Maar wens je meer informatie, dan zet je dus de lijstweergave aan. Dus op die manier werkt het om te gaan kijken naar leerinhouden. En we raden dat echt wel sterk aan om binnen jouw domein, op basis van bepaalde trefwoorden, eens te gaan kijken van wat maken leerkrachten, waar hebben zij, of wat is populair daarin. En op die manier kan je je laten inspireren voor eigen lesmateriaal. De zoekerbot staat eigenlijk bovenaan, dus hier kan je ook verder gaan filteren. Ik had nu lager lichamelijke opvoeding aangeduid. Als ik er op leermiddelen klik, kan ik ook hier bijvoorbeeld zoeken op fruit. Worden er zoektermen gesuggereerd? Ik kan ook gewoon fruit mijn eigen trafoortje aanduiden. En dan krijg je dus 161 items voor fruit te zien, die je ook weer verder kan gaan filteren. Als je enkel de downloadbare lesmaterialen ziet bijvoorbeeld, dan klik je hier bij soort leermiddel op downloadbaar lesmateriaal. Dus dat is de inhoud. Dit was een tweede voorbeeldje. Hier heb je dan een item dat ik aangeklikt heb. Dus als je in de lijst, in de leermiddelenlijst, op een van de leermiddelen klikt, dan kom je op de detailpagina terecht. Daar kan je dan het leermiddel gaan bekijken. In dit geval een document. Dus zonder dat je het gaat downloaden, kan je al eens een voorbeeld zien. Wil je het uiteindelijk gaan downloaden, dan kan dat van hieruit. Dus op de knop download, dan haal je het naar je computer. En verder zie je er ook nog eens de zogenaamde metadata staan. Dus het is voor welk niveau en voor welk vak het juist is. En ook een aantal scores, hoeveel keer het in de favoriete map bewaart, hoeveel reacties en hoeveel bezoekers het al heeft gekregen. Dus een deel van de statistieken, de populariteit van de items, zie je ook daar. Je kan gelijkaardige leermiddelen ontdekken en alle reacties zie je daar dus onder. De leerkrachten ook op om te gaan reageren op leermiddelen, zodanig dat iemand die een leermiddel deelt toch ook weet waar het gebruikt wordt en hoe het gebruikt wordt en dat anderen daar tevreden mee zijn. Dan kom ik bij het netwerk zelf. Als je bovenaan op netwerk klikt, dan heb je hier de knop organisaties. En dat is het onderdeel waar we het nu meest over zullen hebben. Dus hier vind je alle organisaties terug. En ook daar kan je dan op gaan zoeken. Een paar voorbeelden. Als ik zou zoeken op Stamp Media, dan vind ik dus de pagina van Stamp Media terug. Ik heb er een paar voorbeelden uitgenomen van mensen die normaal gezien in deze sessie aanwezig zijn. Dus dit is een organisatiepagina met een duidelijke uitleg, met ook personen erbij, dus we halen dit uit jouw profiel. Een logootje ontbreekt hier nog, dus dat zou wel leuk zijn mocht daar nog een logo worden bijgezet. En de website zelf is ook nog geen leermiddel op klassement, dus we raden u aan om de website zelf ook toe te voegen als leermiddel. Dan staat die hier bij de recentste leermiddelen ook beschikbaar. Een tweede organisatiepagina, Studio Globo, ook weer omschrijving, contactgegevens. Het logootje is hier wel aanwezig en Studio Globo heeft al verschillende leermiddelen online gezet. We tonen er hier 4. Wil je ze allemaal zien, dan kan je hier klikken en dan krijg je alle leermiddelen van Studio Globo in een overzicht te zien. Derde voorbeeld is Move. Hetzelfde principe, logo, tijding en contactgegevens, de recentste leermiddelen. Maar Move maakt ook favoriete mappen. We komen daar straks ook op terug. Maar hier zie je dus de mappen die Move samenstelt rond de beweging tijdens, voor en na de lessen. En die dan vanaf hun organisatiepagina beschikbaar zijn.
En een voorbeeldje van een organisatie die ik toevallig ontdekt heb, staat er, die er twee keer op staat, dus dan moeten wij nog eens nakijken. Circant VZT, als je daar dus gaat zoeken op Circ, dan vind je die twee keer terug. En iemand die zich dus hier zou registreren, zal niet weten, als die voor Circant werkt, welke organisatie die dan moet aanduiden tijdens de registratie. Mocht je zoiets ontdekken dat je er toch dubbel in zit, contacteer ons dan, wij kunnen dat openen en wij koppelen dan alle leden aan de juiste organisatie. Een ander voorbeeldje, ik zit terug bij de leermiddelen en ik heb gezocht op dans. Als je zoekt op dans, dan krijg je een aantal, even terug van bij de start, als ik krijg je suggesties, ja, voilà. Dan krijg je daar een aantal leermiddelen rond dans. Maar je kan ook je eigen organisatie gaan zoeken via de leermiddelen. Kijken of jouw organisatie al een leermiddel heeft of bijvoorbeeld jouw website er al op staat. Als ik dus bijvoorbeeld ga zoeken op Danskant, dan merk ik dat die organisatie hier inderdaad al op staat, maar is aangemaakt door een leerkracht. Stel je dat vast, dan mag je ons ook contacteren, dan zorgen wij ervoor dat we deze bijdrage aan jouw profiel koppelen, zodat je de bijdrage zelf kan aanpassen en jouw eigen website dus kan beheren op het moment. Dus zoek rustig jouw organisatie eens op tussen de leermiddelen en kijk wat er zoal te vinden is en mail ons als daar dan vragen bij zijn. Hetzelfde kan je doen bij het netwerk. Dus als je bij netwerk onder organisaties hier gaat zoeken op dans, dan kan je je organisatie daar ook trachten terug te vinden. En dan zie ik Danskant hier bijvoorbeeld niet staan, dus zij mogen zich nog registreren en dan komt dat allemaal volledig in orde. Maar je vindt dan ook weer andere organisaties terug die daar een profiel kunnen hebben. Bij het zoeken naar organisaties kan je ook zoeken op trefwoorden. Dus organisaties die bezig zijn rond de dansexpressie worden op die manier ook getoond met het trefwoord dat je aan jouw organisatieprofiel hebt gekoppeld. Een ander voorbeeldje is erfgoed. Dus als je bij leermiddelen zoekt op erfgoed, krijg je 190 resultaten, waar ook organisaties kunnen tussen staan die rond erfgoed werken. Als je bij organisaties zoekt op erfgoed, dan krijg je alle organisaties gesuggereerd met erfgoed in de naam, maar ook alle organisaties die rond erfgoed gaan werken. Bij leermiddelen trouwens suggereren wij ook, dus als ik hier erfgoed intik, zul je ook de organisaties met erfgoed in de naam gesuggereerd zien en daaronder alle trefwoorden met erfgoed erin. En trefwoorden die dus ook resultaten geven op klassement. Dan zijn we bij het toevoegen. Om je website dus te gaan toevoegen of ander lesmateriaal, dan ga je naar de url klassement.net/toevoegen. Krijg je een pagina te zien waar je voornamelijk actief zal zijn in de laatste kolom, denk ik, om aankondigingen, nascholingen of activiteiten en fysiek materiaal te gaan toevoegen. Maar je website kan je ook toevoegen als downloadbaar lesmateriaal of andere onderdelen. Bij het toevoegen kan je dan kiezen of je dat uit je persoonlijke naam toevoegt of uit naam van je organisatie. In mijn geval staat er dus mijn naam of ik kan kiezen uit de twee organisaties waar ik voor werk. En kan je ook een kopie maken van een bestaande bijdrage. Dat kan soms handig zijn, stel dat je een tiental items op klassement wil delen. En die zijn redelijk gelijklopend qua omschrijving en trefwoorden. Dan raden we aan om er eerst eentje online te zetten, dat echt compleet volledig goed af te werken, door ons te laten nakijken en te laten goedkeuren. En dan heeft die bijdrage een nummer. En met dat nummer, als je dat dan kopieert, of hierin plakt en dan kopieert, dan wordt er een kopie gemaakt van de volledig afgewerkte bijdrage en heb je voor de volgende bijdrage minder werk. Dan kan je op die ene terugvallen om de volgende af te werken. Op het moment dat je dan iets toevoegt, komt het bij ons terecht. En wij gaan dat dan modereren. Dat zijn dus die leerkrachten uit het moderatieteam. Wat doen wij dan? Wij gaan dat nakijken op taalfoutjes in de bijdrage. Ja, eventueel contacteren als we toch merken dat er nog iets vakinhoudelijk niet in orde zou zijn. We gaan kijken of het wel legaal is wat je daar deelt. Het algemeen is dat gelukkig geen probleem. Belangrijk is dat we ook het auteursrecht nakijken. We gaan ervan uit dat een organisatie er wel rekening mee houdt dat zij auteursrechtelijk in orde zijn met alle afbeeldingen in de bundel staan, bijvoorbeeld. Of dat zij toestemming gevraagd hebben aan alle personen die op een foto staan, dat die publiek gedeeld mag worden. Dus dat zijn toch zaken waar we sterk op letten. En helaas moeten we, als bij het lesmateriaal dat door leerkracht wordt gedeeld,
tot 20% afkeuren omdat daar de bron niet juist is vermeld of de bron helemaal niet is vermeld. Of als de bron er wel is vermeld, dat zou blijken dat de foto bijvoorbeeld niet mag gedeeld worden. Dus we sensibiliseren leerkrachten heel sterk op vlak van auteursrecht. We vellen geen oordeel over de pedagogische aanpak. Dat is ook een belangrijke. Dat is niet aan ons. We zijn deel van de Vlaamse overheid. Dus we gaan ook niet gaan bepalen hoe er iets in de klas moet worden aangepakt. We gaan ervan uit dat de leerkracht dat op de correcte manier doet. Dat dat aansluit bij de eindtermen die hij of zij moet bereiken. En uiteindelijk hebben we een heel sterke community van, zoals ik al zei, 70% van de Vlaamse leerkrachten die dat dan kunnen gaan beoordelen, die dat kunnen gaan scores geven. En op basis van die beoordelingen, die scores en ook het aantal hits, wordt dat bij ons ook een beetje gesorteerd in de zoekrobot en komen uiteindelijk de meer populairere zaken bovenaan. Dus we doen geen... We gaan niet pedagogisch inhoudelijk in discussie met de leerkracht. We zijn tenslotte ook zelf in ons team, wij zo spreken, maar leerkracht, een heel belangrijke job, maar we zetten ons op pedagogisch didactisch niveau op gelijke hoogte. Na goedkeuring kan je jouw bijdrage altijd wijzigen. Kan trouwens ook al vooraf, mocht ze nog niet goedgekeurd zijn, kunnen aanpassingen doen via de link die je dan gemaild krijgt. Je blijft eigenaar van jouw eigen bijdrage. En als je kalenderitems zou delen, dan gaan die automatisch offline nadat de datum voorbij is. Ik doe even de toevoegpagina iets groter. Dus als je op toevoegen klikt, dat is de knop hier bovenaan rechts, dan kom je op deze pagina terecht. Dan kan je gaan kiezen voor de aankondigingen of het fysiek materiaal, of voor een website of downloadbaar lesmateriaal. Dus de rubrieken, heb je een podcast, een audiofragment, dat kan hier ook allemaal gedeeld worden met de leerkrachten. Klik je op de knop website, dan kan je snel toevoegen. Eigenlijk raden we organisaties aan om uitgebreid te gaan toevoegen, dus om te gaan klikken op geavanceerd toevoegen, omdat je dan meer stappen krijgt. Maar kies je voor snel toevoegen, dan vragen we enkel de website, een omschrijving, het onderwijsniveau waarvoor het juist geschikt is en het vak waar het bij gaat aansluiten. Kies je voor geavanceerd toevoegen, bijvoorbeeld downloadbaar lesmateriaal, dan krijg je 4 stappen te zien, waarbij je dus in eerste instantie kan aanduiden, ik deel dit onder mijn eigen naam of vanuit mijn organisatie. Ik neem een kopie van een bestaande object, kan hier dan. Je kan dan het document gaan uploaden of een link naar een online bestand, een Google Drive bestand bijvoorbeeld, leggen. Je bepaalt welk soort lesobject het is, bijvoorbeeld een syllabus of een handleiding. Je schrijft daar een omschrijving bij. De witte velden zijn niet verplicht, maar die kan je dan ook invullen. En dan kan je zo door naar stap 2, waar we meer informatie vragen over het onderwijsniveau en het leergebied. In stap 3 vragen we dan ook om een afbeelding daarbij te zetten. Je zal daarnet gemerkt hebben in de overzichtsweergave en zeker in die tegelweergave dat wij dus een typerend afbeeldingtje gebruiken om de bijdrage te gaan tonen. Eventueel promoot je hier ook jouw website nog eens. Stel je een document online zet, dan kan je hier de website met meer info vermelden. En in stap 4 kan je nog aanduiden of er kosten verbonden zijn aan jouw bijdrage. We vragen wel zoveel mogelijk om gratis materiaal te gaan delen natuurlijk. Promotie maken via klassement kan op deze manier. Maar ja, leerkrachten zijn wat allergisch als er te veel commercialiteit op klassement staat. Dus we beperken het aantal daarvoor. We hebben daarvoor ook de adverterende mogelijkheid waar ik straks nog op terugkom. Is dit alles ingevuld, dan klik je op verzenden en komt het dus bij onze collega's die dat dan gaan aankijken. Oké. Is alles toegevoegd en staat jouw leermiddel op klassement? Dan kan je dus het aantal hits zien. Je kan ook zien hoeveel keer je bijdrage werd bewaard in de favoriete map. Leden geven scores en geven reacties. Ook dat kan je bekijken via de detailpagina zoals ik daarnet al. En hoe promoot je dat materiaal dan? Dat kan op verschillende manieren. En om te beginnen, elke bijdrage op klassementen heeft een unieke link, heeft ook een uniek nummer. Bijvoorbeeld de bijdrage met het nummer 84.772 is deze, bijdrage van Bellevue over de gemeenteraadsverkiezingen, heeft een vrij lange URL. Maar als je gewoon zou intikken klassementen.net/84.772, dan kom je ook op deze bijdrage terecht. En dat nummer blijft constant hetzelfde, wij wijzigen dat nooit. Je vindt het nummer ook hier in de rechterkolom, net boven de feedback terug.
Dus dat nummer kan je gaan gebruiken. En op die manier kan je dus naar jouw bijdrage op klassement gaan linken. En bijvoorbeeld gaan melden op Facebook of op Twitter dat je nu ook op klassement te vinden bent. Dat is wat betreft het linken naar één bijdrage. Maar natuurlijk wordt het interessanter als je zelf samenstellingen gaat maken. Of met zoekresultaten gaat werken, bijvoorbeeld. Stel, jouw organisatie werkt rond erfgoed. En je wil op jouw eigen website toch ook wat educatief materiaal plaatsen, dan kan je bijvoorbeeld filteren op erfgoed voor secundair tweede graad. En dan toon ik dat hier. Dus dit is, ik heb geklikt op leermiddelen, ik heb het trefwoord erfgoed ingetikt en gefilterd op secundair tweede graad. En blijven er nog 86 leermiddelen over. Door dat te doen, verandert ook hier het internetadres. En ook dit adres blijft constant hetzelfde. Stel dat je dan op jouw website naar dit internetadres een link legt, dan zal er een link gelegd worden naar 86 leermiddelen op klassement. 86 leermiddelen die dan aansluiten bij jouw domein, bij het thema waarom jij in dit geval zou werken als je bezig bent in het secundair onderwijs voor erfgoed. Mocht er morgen een leerkracht een item toevoegen en wij keuren dat meteen goed voor erfgoed, secundair onderwijs tweede graad, dan zal hier automatisch 87 staan. Dus werken met zo'n URL is zeer handig om eigenlijk weinig werk te hebben en op die manier materiaal gebundeld samen te krijgen rond een bepaald thema en voor een bepaalde doelgroep. En daar dus een link te gaan naar leggen. Automatisch wordt dat aangevuld als er voor dit thema dan iets bij komt. Maar je kan het ook wat meer in eigen hand gaan nemen met een favoriete map. In een favoriete map sla je zelf bijdragen die je sneller wilt terugvinden. Je kan dus zelf mappen maken die een titel geven, die een omschrijving geven en dat gaan beheren. Een favoriete map is wel persoonlijk, dus enkel jij kan die beheren. Je kan bepalen of ze zichtbaar is voor iedereen of niet. Je kan enkel de link doen met bepaalde personen en dan kan dus enkel de link kent daarop terecht. Of je kan ze helemaal publiek zichtbaar stellen. Je kan een favoriete map ook hier weer maken uit eigen naam of delen uit het naam van de organisatie. Het leuke aan een favoriete map is dat je de inhoud daar in een bepaalde volgorde kan gaan geven. Dat kan bij de zoekresultaten niet. En ook die heeft dan weer een eigen uniek internetadres dat je dan kan gaan delen met anderen. Dus het voordeel, je hebt veel meer controle over de inhoud en de volgorde ervan. Het nadeel is, het vraagt tijd, want je stelt ze zelf samen. Ze wordt niet automatisch samengesteld, zoals daarnet bij het voorbeeld van een zoekresultaat. Een paar voorbeelden van favoriete mappen, of eerst uitleggen hoe je dat dan juist doet. Dus ik heb hier gezocht op erfgoed, secundair tweede graad. Stel ik om iets tegen dat ik vrij interessant vind en dat ik wil bewaren in een favoriete map. We hebben die favoriete mappen trouwens gemaakt, omdat wij natuurlijk, naarmate het klassement groeit en meer leermiddelen krijgt, gebeurt het wel eens dat je niet meer terugvindt volgende week wat je deze week vond. En dan is het handig als je dus nu iets vindt dat je denkt, oh, dit is interessant, dat je dat kan bewaren. En dat doe je met het hartje. Dus door het hartje te gaan aanklikken naast een titel of op de detailpagina van in dit geval Art in Flanders op Maak favoriet te klikken, bewaar je dat in een favoriete map. Op het moment dat ik hier op bewaar klik, zit het al gewoon in mijn grote collectie van favorieten, zonder het in een map te steken. Maar ik kan het ook bijvoorbeeld in mijn mapje ideeën voor cultuurlessen steken. Art in Flanders komt dan daarin terecht en dan klik ik op bewaar. Je kan ook zelf een nieuwe map maken. Klik ik hier op bewaar, dan staat het vanaf nu in mijn map ideeën voor cultuurlessen. Die map vind ik dan terug onder de hoofding mijn profiel en dan favorieten. Voilà, het laatst bewaarde favorietje staat nu hier, Art in Flanders. En de map zelf staat ook hier, ideeën voor cultuurlessen. Dit is nu wel een map die ik alleen voor mij zichtbaar heb gemaakt. Dus hier beheer ik die dan. Maar ik kan die ook publiek zichtbaar zetten of zichtbaar maken via een link. En die link dan delen met wie ze mag zien. Ik kan de titel wijzigen, ik kan er een omschrijving bij zetten wat ik nog niet heb gedaan. Ik kan er ook een passend logo bij zetten. Maar aangezien dit mapje enkel voor mij zichtbaar is, heb ik het sober gehouden. Maar bij een map die je publiek deelt, raden we echt wel aan om daar een omschrijving bij te zetten en ook een passende afbeeldingen bij, dat is mooi zichtbaar. Een paar voorbeelden. Rob van Historisch heeft deze map gemaakt en onder zijn naam Historisch gedeeld. Dat heb je er net niet getoond, maar dus hier als je een favoriete map maakt, dan kan je hier publiceren in naam van jouw eigen naam of in naam van jouw organisatie
bij Rob stond daar dus historisch en dan komt ze op die manier hier zichtbaar. Hij heeft daar een afbeelding bij gezet en dit is dus een favoriete map met 63 favorieten in, die hij zelf heeft samengesteld en beschikbaar gesteld voor iedereen. Favorietenmap die ook vanuit de organisatiepagina historisch zal te vinden zijn. Dus hier zie je dan de favorietenmappen die zij hebben gemaakt. Die map promoten kan je dan gaan doen via jouw eigen website, via een nieuwsbrief. Je zou daar bijvoorbeeld ook alle materiaal dat je zelf op klassement gezet hebt, daar kunnen gaan insteken en op die manier een bundeling maken van jouw lesmateriaal op klassement en dat verder gaan promoten. Wil je daar een volgorde insteken, dan ook weer terug mijn eigen favorietenmap eens. Dus het laatst toegevoegde staat bovenaan, maar stel ik Anne Frank toch echt graag bovenaan wil, dan moet ik gewoon boven een van die items bewegen, dan krijg ik een windroosje en met dat windroosje gaan slepen, kan ik Anne Frank terug helemaal bovenaan plaatsen. Zo. Dus dat is de manier waarop je de volgorde bepaalt van een favoriete map. Een andere favoriete map, controverse en polarisatie, van Bijzonder Comité voor Herinneringseducatie. 27 items daarin. Ik toon deze speciaal omdat het Bijzonder Comité voor Herinneringseducatie een eigen website heeft, herinneringseducatie.be. Daarop een rubriek educatief materiaal. En dan daarop eigenlijk zegt van, kijk, wij hebben ons educatief materiaal op klassement gezet en je vindt het terug in deze favoriete mappen. Dus ze hebben op hun eigen website een tabel gemaakt met daarin afbeeldingen, met een titeltje erbij. En als je op die afbeelding klikt, in dit geval controverse en polarisatie, ga je naar klassement en zie je in dit geval hun deelsite, dat is nog iets specifiek, maar eigenlijk ook deze favoriete map van klassement van Bijzonder Comité voor Herinneringseducatie. Op die manier stel je mappen samen. Ik geef nog een tweede voorbeeldje. MOVE, een zetje school in beweging, heeft ook beweeg mee activiteiten voor en na de lessen. Ook daarop zetten zij hun eigen activiteiten online, maar leggen ze een link naar inspiratie van en voor leerkrachten. Klik je daarop, dan kom je terecht bij hun favoriete map van MOVE, op klassement waar ze materiaal verzameld hebben dat interessant is en dat dus ook van andere leerkrachten komt. Dus materiaal dat bij hun thema aansluit, dat zij op klassement gevonden hebben, interessant vinden, in een favoriete map hebben gestoken en op die manier hebben gelinkt. Dat is de manier van werken bij favoriete mappen. En dan is er nog een voorlaatste thema en dat is dan de themapagina's. Dit is iets wat jullie niet kunnen maken, maar waarvoor je ons mag contacteren. Als je denkt, goh, dit lijkt ons wel interessant. Een themapagina initiëren we en we zoeken daar partnerorganisaties voor. En dat kan jij dus zijn. Het voordeel van themapagina's, dat is dat zij veel beter vindbaar zijn. Eigenlijk, je kan qua uiterlijk een themapagina vergelijken met een favoriete map. Het ziet er ongeveer gelijkaardig uit op klassement. Maar zoals je merkte, een favoriete map is eigenlijk niet vindbaar of amper vindbaar. Ze wordt niet gesuggereerd in de zoeksuggesties. En ze staat niet tussen de zoekresultaten. Je kan de favoriete map eigenlijk enkel vinden op de organisatiepagina. En dat moet je dus al weten. Er zijn ook toegegeven niet echt veel leerkrachten die naar organisatiepagina's gaan kijken. Die organisatiepagina is er vooral om jezelf te promoten via de zoekresultaten en om de link te gaan leggen naar jouw leermiddelen daarop. Favoriete mappen enkel vindbaar via de organisatiepagina of als je ze zelf gaat delen via jouw eigen website zoals MOVE of Bijzonder Comité voor Herinneringseducatie. De themapagina's zijn breder vindbaar. Die kan je vinden in de zoekbalk, toon ik straks, in de zoekresultaten. Die staan ook gebundeld op één grote pagina waar wij alle thema's bundelen, klassement.net/thema. En je vindt in de footer van klassement op de startpagina een selectie terug. Themapagina's die op dit moment in de kijker mogen staan, omdat het thema nu eenmaal op dit moment aan bod komt in de klas, zetten we daar zichtbaar. Favoriete mappen kan je dus enkel vinden, zoals ik zei, via het profiel en niet via de zoekbalk. Het voordeel van de themapagina's is ook dat zij geoptimaliseerd zijn voor SEO. Dat wil zeggen, ze zijn veel beter vindbaar in de zoekrobotten en dan specifiek Google. Dus het is toch wel aan te bevelen om misschien met ons te gaan bekijken, kunnen wij een themapagina gaan maken om jouw thema beter beschikbaar te maken op het moment.
De inhoud van zo'n themapagina, hoe stellen we die samen eigenlijk? De inhoud bepaal jij dan samen met ons. En dat kan op basis zijn van een favoriete map, dat kan op basis zijn van een zoekopdracht, dat kan ook een specifieke selectie zijn van bijdragen op het moment van in zo'n pagina terechtkomen. Om een voorbeeld te tonen. Voilà. Dit is zo'n themapagina. Zoals je ziet, het ziet er gelijkaardig uit als een favoriete map. Het heeft een titel, het heeft een omschrijving. In de omschrijving gaan we dan zelf al aangeven met wie we hebben samengewerkt om deze themapagina te maken. De inhoud is meestal beperkter. In dit geval zijn er maar 9 leermiddelen. Dus dat zijn er echt wel die we, waarvan die organisatie denkt van deze zijn kwaliteitsvol genoeg om dus te gaan, gaan uitlichten. En dat zijn dan ja, leermiddelen van leerkrachten en van organisaties die hier weer gebundeld staan. Ook daar kan de volgorde van bepaald worden, omdat dit op basis is van een favoriete map. En ze heeft ook een afbeelding. Het voordeel is hier ook weer een pagina kan gedeeld worden op Facebook, kan via een berichtje gedeeld worden naar andere klassementleden. En je kan je dat ook, dat is bij een favoriete map trouwens ook, kan dat ook volgen. Zodanig dat je een melding krijgt als er in die thema pagina is iets nieuws toegevoegd, dan krijg je een melding als je deze knop hebt aangeduid. Verder kan je, net als in de favoriete map, daar ook in gaan zoeken, stel dat het echt heel veel leermiddelen zouden zijn, kun je dat verder gaan filteren. Het tweede voorbeeldje van een themapagina is deze van cyberpesten. Ook hier weer met wie hebben we samengewerkt om die te gaan samenstellen en dan daaronder 37 leermiddelen van cyberpesten. Stel dat ik zou zoeken, dus ik heb geklikt op leermiddelen, zoals de meeste leerkrachten gaan zoeken, zelfs eigenlijk van op de startpagina doen zij dat. Dus zij klikken hier op de startpagina, tikken ze cyberpesten in. En dan wordt gesuggereerd welke leermiddelen er zijn met welke trefwoorden waar cyberpesten in voorkomt. Dus trefwoord cyberpesten. Maar ook het thema staat daar. Dus dat is bij een favoriete map niet. Hier suggereren we de themapagina al. Dan beland je op de themapagina die ik daarnet heb genoemd. Klik je op trefwoord cyberpesten, dan krijg je 157 items, dus veel meer. Dan staat ook het thema cyberpesten daartussen gesuggereerd. Dus het is veel beter vindbaar. Op de startpagina, zoals ik daarnet vermeldde, onderaan vind je de recente thema's die we nu in de kijker zetten. Wil je ze allemaal zien, dan ga je naar klassement.net/thema en dan vind je hier alle thema's terug die je ook nog eens kan filteren op kleuterlager, onderwijs enzovoort. En tenslotte, het adverteren op klassement. Wens je meer impact en heb je wat budget, dan kan je jouw bijdrage op klassement in de kijker laten zetten op de startpagina. Je kan een nieuwsbrief-item laten plaatsen in onze weekend-nieuwsbrief. Die versturen we op zaterdag. Dat is een klein item met 250 karakters. Heeft wel degelijk impact. Daar staan meestal 2 à 3 items per onderwijsniveau in. En eentje daarvan kan commercieel zijn. Leerkrachten hebben daarvoor dan ook geabonneerd. En zeker voor de derde nieuwsbrief, dat is een exclusieve nieuwsbrief die we enkel op woensdag uitsturen. Die gaat dan enkel over jouw onderwerp met afbeeldingen en tekst. Die is in HTML door jou aangeleverd en wij verspreiden die dan heel gericht. De exclusieve nieuwsbrief kunnen we echt gaan zeggen voor bijvoorbeeld enkel de leerkrachten biologie in secundair onderwijs derde graad. Dat kan heel specifiek zijn. Meer informatie daarover vind je op klassement.info/adverteren of klassement.help/adverteren. Dan kom je terecht op alle opties. En dan kom je ook terecht bij Arnoud, die momenteel al ijverig in de chat is en daar ga ik nu bij aansluiten om eens te horen wat de vragen zoal zijn. Bedankt alvast om te luisteren hierbij. Ik geef nog 1 slide mee, dat is dat je deze presentatie kan evalueren. We zouden heel graag hebben dat je dat doet. Bij leerkrachten is dat dan ook zo dat zij achteraf deelnameattest krijgen. Jullie gaan dat ook krijgen, maar ik vermoed dat dat voor jullie minder belangrijk is. Voor ons is het vooral belangrijk dat we horen wat je hiervan vond. Het was veel informatie in amper 40 minuten. Ik hoop dat alles wat duidelijk is, maar zo niet, dan kan je ons mailen op info@klassement.net of in mijn adres hans@klassement.net of arnoud@klassement.net. Evalueren kan op tinyurl.com/kcweb20. Hartelijk dank alvast. Veel plezier met klassement. Ik hoop dat je minstens je website, maar graag ook andere leermiddelen deelt. Misschien eens een favoriete map maakt en ons contacteert voor een mappagina. Hartelijk dank.